Welkom bij deze tutorial waarin je leert hoe je het kompas van Jack Sparrow kunt maken. Ik was totaal €5,95 kwijt voor een echt kompas en 25 cent voor een doosje van de kringloopwinkel. Totale kosten €6,20. Ik ga je uitleggen hoe we hem hebben gemaakt. Dit zijn eigenlijk de eerste artikelen waar ik mee begonnen ben. Een stuk peurschuim wat ik over had van een oud project. Een kompas wat ik dus nog had liggen, mocht je die moeten kopen, dan zijn die zo'n €5,95. Een half balletje, een plastic bal, je ziet ze tegenwoordig nog alles. En er zit een poncho in, weet je wel, voor als bescherming tegen de regen. En dat boterbabbelaar bewaarblik, wat een woord hè, mooi woord voor Scrabble. Dat kwam ik dus voor 25 cent tegen bij een kringloopwinkel. En dat had eigenlijk, zoals je ziet, de perfecte vorm voor Jack Sparrow's kompas. Ik heb de bal een stukje korter gemaakt, omdat als ik die zo op het deksel deed, werd die te hoog. Die ronding, die koepel, zeg maar. Dus met de dremel er een stukje afgefreesd. En vervolgens ben ik dus met het blik aan de slag gegaan. Afgetekend op het deksel. De grootte van het koepeltje, zeg maar. Door het eerst met schilderstepen af te plakken en daarop te tekenen. En vervolgens een sleuf te maken met de dremel. Een blik is heel goed te knippen met een schaar. Dus gewoon met een nagelschaar heb ik die cirkel eruit geknipt. Vervolgens, ik vond het doosje qua vorm van bovenaf gezien echt perfect. Maar ik vond hem wel wat te hoog. Dus ik heb hem in eerste instantie de zijkanten horizontaal door de midden gefreesd met de dremel. En vervolgens van die onderkant, het onderste gedeelte, zeg maar, de bodem nog los gefreesd. En want die heb ik vervolgens in het bovenste gedeelte waar dat deksel nog aan vast zat, heb ik dat vastgezet met acrylaatkit aan de binnenkant. En die koepel ook met acrylaatkit. Dat moest een tijdje drogen en het was sowieso al tegen de avond. Dus ik besloot om het even te laten voor wat het was en de dag daarna weer verder te gaan. De dag daarna, het stukje wat ik over had van al het freeswerk en inkortwerk, eigenlijk als een soort malletje gebruikt bij het peurschuim, om daar eigenlijk een vorm in te te drukken, die ik vervolgens kon uitsnijden. Die dus prima in het blikje paste. En in het midden ook nog een ronde vorm uitgesneden. Zodat daar het kompas eigenlijk in kon gaan komen. Vervolgens de boel dus in de primer gezet. Dat was best een kwaai, want het moet natuurlijk binnen en buiten. Toen dat klaar was, ben ik eigenlijk met karton aan de slag gegaan. Zowel voor de binnenste cirkel waar het kompas in moest komen. Een stukje karton gesneden en rondgemaakt zodat het erin zou passen. Als ook die vorm bovenop uitgesneden. Zoals je hier nu ziet liggen schuin op de basis zoals die op dat moment was. En hier zie je dus hoe het in elkaar gelijmd eruit zag voordat het allemaal geverfd werd. Toen ben ik met het kompasje zelf aan de slag gegaan, want er zat een soort klepmechanisme en dat was één geheel. Dus ik heb dat eigenlijk ook met de dremel uitgefreesd en vervolgens met een schuurmachientje helemaal netjes glad gefreesd aan de zijkanten. Zodat het kompasje gewoon een klein rond kompasje was wat er precies in zou passen. Ik ben toen eigenlijk toen de doos dus helemaal in de primer was gezet, zwart gespoten toen het allemaal droog was, ben ik met een goudkleurige pen alle gouden strepen erop gaan tekenen. En ik heb de binnenkant van die koepel met donkerblauwe acrylverf beschilderd. En met witte verf en een zeer dun penseeltjes, sterretjes zeg maar, dat sterrenhemeltje zeg maar geschilderd. Aan de binnenkant van de koepeltje.
Nou, toen was ik eigenlijk al bijna klaar. Hier zie je al dat het kompasje erin zit. Wat ook nog een zeer simpel dun plastic telescoop verrekijkertje. Uit een speelgoedpiratenkistje. En die ring die voorop zat met dat lensje, daar wilde ik eigenlijk het laatste gedeelte van maken wat op het kompasje zou komen. En dat heb ik genomen. Ik heb daar aan drie kanten in een soort, ja, ik moet zeggen, BMW-logo vorm. Van die satéprikkers gelijmd. Door eerst een gaatje te branden en het lijmpistool daar die satéprikkertjes in te lijmen. En van een kartonnen koker een randje afgesneden. Die vervolgens weer de midden en die eigenlijk overdwars op dat telescoop lens gelijmd. En vervolgens dat puntachtige ding, een soort zonnewijzer lijkt dat te zijn. Dat heb ik eigenlijk van lichtrood oranje foam uitgesneden. En dat vervolgens helemaal in de primer gezet en goud gespoten. En dat met het lijmpistool op het kompasje gelijmd. En dat was eigenlijk het hele proces. Hiermee was de kompas, was het kompas was klaar. Dus we kunnen de zeven zeeën gaan bevaren. Ik hoop dat je deze tutorial weer leuk hebt gevonden. Geef even een like als je het kon waarderen. Klik op abonneren voor zover dat je dat nog niet hebt gedaan. Ga zeker dingen maken. En ik zie je uiteraard weer heel graag terug bij een volgende tutorial.